Je was er bijna al die tijd. In de stad. De stad van mijn geluk. Mijn dromen. Ik wil uw gezicht zien. Uw handen in de mijne voelen. Uw perfecte puntje shampoo ruiken. Ik had u gevonden. Sorry, mevrouw. Ik ben op zoek naar... ik ben op zoek naar een plek om iets lekkers te eten. Als je die kant op loopt, dan heb je een Frans restaurant, Trouvé. En als je de tweede straat links neemt, daar zit nog een Japanner. En jij? Ik werk in deze bar. Ja, ik kan ook wel iets voor je maken. Maar dat is niet heel erg goed. Mijn baas die weigert om een echte kok in dienst te nemen. Dus, wat wordt het? Vanaf dat moment wist ik het zeker. Ik had u gevonden. Eet smakelijk. Dank u. Het is lekker. Niet liegen. Ik lieg nooit. Anne. Tim. Is het niet grappig hoe snel je iemand leert kennen? Sorry. 10 minuten geleden wist ik niet eens dat jij bestond. En nu zitten we hier samen aan tafel. Ja, maar jij weet nog niks van mij. Oké, nou vertel. Ik hou van reizen. Alleen? Ja. Eerlijk gezegd heb ik wel geen idee waarom. Ik weet niet. Misschien doe ik het om mezelf beter te leren kennen. Of misschien doe ik het om nieuwe mensen te leren kennen. Anne, ik betaal je niet om met klanten te kletsen. Ja, doe anders maar die Italiaanse wijn in plaats van die Franse. Of zou die iets te zwaar zijn? Zou je het leuk vinden om met mij naar de cinema te gaan wanneer je klaar bent met werken? Sorry dat je zo lang hebt moeten wachten. Nee, dat was geen probleem. Zal ik anders fietsen? Ja. Ja, Iris, waar is het dichtstbijzijnde restaurant?